Beppes haatrok van vrouwtje Annema. Beppes haatrok. Soms zoest er echt een stut van krijgen. Van uw heitemens muziek verstaan. Nog voordat ze echt maar één nooit jet had, roepen ze al, net zo lood, hou het haast hoorn. Als ik dan zeg, het is zo'n goed nummer, roept dus men amper uit te staan. En hij draagt een paar decibel minder, die hebben een chance van je vergeten. Als het nou om hardrock gaat of reggae, voor haar is het al je gelijk. Als het funk of soul of zelfs new wave is, ze nemen die rockmuziek. Nee, dan haar eigen favorieten. Het Urker Mannenkoor of Oos James Last. Lee Towers en de kermisklank. Nou, dan houden ze het denk ik haast. Dan ging ik maar weer naar eens Beppe. Die is de meeste nog modern. Ken mijn muziek heel veel wat jij en zei geen dood in gang maar ben. Soms nemen ze een hardrock zeiste. Ach, wat fine ze langer wat uit. Nou, Beppe jet zoals graag je leven, dan jou ik haar me gauw en uit. Ken dat ding net loerder leven, Robse? Oh, ken het net loerder? Ach, verhip. Het begrut het mij voor is Beppe. Die eer me stakker. Zo doof als een snip.